of meer, ja. Zo ver mogelijk naar voren. Je moet even een cirkeltje maken. Meer dan 800 skippen, beroeps- en recreatie, moeten alle dagen terug de Zwette brengen voor de reis door het Van Haringsma-kanaal. Maar de oorlist van het nieuwe aquaduct maakt het er net makkelijker op. Eén helft van de kanaalbreedte is nu aansletten, zodat voor de skipvaart nog maar één vaarroute open blijft. We zijn nu in de fase dat we dus bezig zijn met het werk op het water. We hebben de kanaal voor de helft stremd. Normaal heeft hij bij deze bregen 2 trolgangen waarvan we van hier aan het werk binnen. Dus die is stremd. Dat betekent dat alle waterverkeer wat er op dit moment is, toch één trolgang moet. En dat kan problemen opleveren. Normaal net, maar het is nog vakantieperiode. Dus daar hebben we nou maatregelen op. Nood maar één kanaal helt de broekwerk in, maar de op- en afvarende skippen op een koor wachtje. Om ongelukken voor te komen, had de provincie nou speciale wetterstewards inzet. Wilt u zo vriendelijk zijn om even af te meren voor 10 minuutjes totdat de brug open gaat? Dan geef ik u een seintje. Heel super, dankjewel. Het zou kunnen zijn is dat de schepen hier dus met z'n allen tegelijk aankomen en dat er gewoon ongeluk gebeurt. Schepen in elkaar terechtkomen, botsingen gebeuren. En vervolgens dus dat hier mensen kunnen verdrinken of, nou ja, dat is dan het ergste geval. Maar in ieder geval dat schepen stuk gaan en dat willen wij gewoon heel graag voorkomen. De wetterstewards zullen nog rond eind september de skipvaart bij de Zwettebregen begeleiden.